Welkom terug bij Henki's Papiamento. Vandaag ga ik de tijden in het papiaments behandelen. Met de tijden bedoel ik de tegenwoordige tijd, de verleden tijd en de toekomende tijd. In het papiaments, presente, pasado y futuro. Om de tijden in het papiaments aan te geven is het heel simpel. De enige wat je hoeft te doen is ta, a, tabata of lo gebruiken. Ta is voor de tegenwoordige tijd, a en tabata voor de verleden tijd en lo voor de toekomende tijd. In alle drie de tijden blijft het werkwoord altijd hetzelfde. Je hoeft het dus niet te vervoegen. Laten we oefenen. Ta dus voor de tegenwoordige tijd. Mi tapapia. Mi tapapia. Ik praat. A gebruik je voor de verleden tijd. Bo a papia. Bo a papia. Jij hebt gepraat. Tabata gebruik je ook voor de verleden tijd. E tabata papia. E tabata papia. Hij of zij was aan het praten. Lo gebruik je voor de toekomende tijd. Nos lo papia. Nos lo papia. Wij zullen praten. Makkelijk toch? Blijf oefenen tot je het onder de knie hebt. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video. Ayo!